Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb weer een Action Shoplog voor jullie. Ik ben namelijk even naar de Action geweest en ik dacht het is wel weer heel leuk om er een shoplogje van op te nemen. Ik heb de spulletjes in deze tas zitten. Het is niet super veel. Ik ben de afgelopen tijd sowieso wel een paar keer naar de Action geweest. Maar dan waren het eigenlijk zo'n minimale aantal spulletjes dat er geen shoplog van opgenomen kon worden. En ik dacht, ja, het is nu wel weer een keer leuk om dat toch weer een keertje te doen. Dus mocht je benieuwd zijn naar de spulletjes die ik bij de Action kocht, kijk zeker eventjes gezellig mee met deze video. Houd je nou ook gewoon heel erg van Action Shoplogs, doe alvast je duimpje omhoog. En dan ga ik snel beginnen met de spulletjes. De prijzen van de producten die zal ik gewoon even hiernaast in het beeld zetten. Dan hoef ik niet steeds te zoeken op het bonnetje, want dat komt vaak een beetje rommelig over. Allereerst kocht ik haarverf. Mijn haar moest weer hoog nodig geverfd worden en ik heb dit keer de haarverf van Fashion Professional gehaald. Ik heb normaal altijd die paarse pakjes, die zijn 1,69, maar helaas hadden ze niet meer de kleur blond die ik altijd had. Ze hadden alleen nog echt een heel erg blonde kleur en dat durfde ik toch ook niet aan. Ik denk dat wordt het dan toch weer helemaal net niet, zeg maar. Dus ik dacht, nou dan ga ik gewoon voor deze, want deze kleur zag er eigenlijk prima uit en die komt wel overeen met de kleur die ik altijd gebruikte. De onderkant van het doosje is stuk, dus ik moet hem even vasthouden zodat niet alles eruit valt. Het is een vernieuwde formule. Hier zit jojoba en soybean oil in. Dit is 9.0 natural blond de kleur. Dus ik ben wel benieuwd of deze gaat bevallen. Ja, ik hoop dat ze deze dan sowieso houden. Als deze goed gaat zijn, dan heb ik weer een hele fijne haarverf erbij. Dan kocht ik deze shopping organizer. En dit is dus een boekje. Ik heb hem eventjes opengelaten, want je sluit hem zeg maar door dit draadje hier omheen te draaien. Maar dat is dus niet zo heel erg handig. Dit is een boekje waarbij je een shoppinglist hebt. Hier kun je dus opschrijven wat je nodig hebt. Een pen en hier heb je een vakje om je bonnetjes in te steken of ja, wat je erin wilt steken. Ik zocht deze al een tijdje. Ik had deze al gezien bij verschillende andere Action Shoplogs. En ik kon ze steeds niet vinden. En nu zag ik ze en ik dacht, hey, ik neem dit boekje mee. Want ik vind het wel heel erg handig. Ik ben iemand die wel heel erg van georganiseerde dingen houdt, zeg maar. En ik ben ook iemand die altijd gewoon bij elke aankoop even opschrijft het bedrag en waar ik ben geweest die dag. Dus dat ik een soort maandoverzichtje heb. Dus dan is het natuurlijk wel heel handig om gewoon die bonnetjes hierin te kunnen steken. Dus deze ben ik ook heel blij mee. Dan kocht ik wasmiddel. En dit is de Robijn Color voor de gekleurde was. Mijn gekleurde wasmiddel was bijna op. En ik haal meestal gewoon deze flesjes bij de Action. Omdat die gewoon lekker voordelig zijn. Ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe die ruikt. Ik ga deze gewoon even ruiken. Want je hebt daar nog best wel verschil tussen. Hij ruikt echt heel erg lekker. Ik kan de kleur niet heel goed omschrijven. Het lijkt een beetje een soort orange. Een beetje sinaasappelachtig. Maar, nou ja, goed, zoiets. Er zit ook gewoon zo'n handig bolletje bij. Vind ik ideaal. Dus ja, voor 15 wasbeurten prima. Dan kocht ik ook even een nieuwe wasverzachter. En ik heb de Silk and Soft. En deze is zacht voor de huid, staat erop. Voor 30 wasbeurten. Ik heb hem al even geroken. Hij ruikt echt heel erg lekker. En ik moet gewoon heel eerlijk zeggen, ik krijg voor goedkope wasmiddel en wasverzachter krijg ik jeuk. Krijg ik uitslag, krab ik me eigenlijk helemaal gek. Dus dit is dan een hele goede oplossing. En ik merk geen verschil of dat ik hem bij de Action haal of in de winkel. Alleen de prijs is anders, dus heel fijn dat de Action dit gewoon heeft. Dan kocht ik panties. Mijn panties die waren allemaal stuk en normaal kopen mijn panties altijd bij de Zeeman. Helaas, toen ik daar laatst was, hadden ze de panty kleur die ik altijd heb dus niet. Ik heb dus altijd de Vienna en dit is maat 36 tot 40. Dus prima, daar kom ik wel in. Je hebt twee
twee paar panties. En ze zijn 20 den, niet super dik, maar gewoon een beetje, ja, een panty. Dat staat gewoon soms heel netjes. En dit vind ik gewoon een hele mooie kleur. Want dit is echt wel, ja, het lijkt hier vrij donker trouwens. Maar het is dus normaal gesproken gewoon een huidskleur. Ik weet niet of deze even licht zijn als die dus van de Zeeman. Maar ik ga het gewoon testen. Ja, mochten deze echt gewoon een stuk donkerder zijn. Of totaal niet overeenkomen met de Vienna kleur die ik normaal gebruik. Dan haal ik ze de volgende keer wel weer bij de Zeeman. Maar voor nu dacht ik, ik kan ze bij de Action gewoon een keer proberen. Want ja, voor hetzelfde geld bevallen ze gewoon heel goed. En het is gewoon iets wat ik fijn vind om gewoon op voorraad te hebben. Dan kocht ik heel simpel nog een setje met pollepels noem ik ze. Maar dit is dus een lepelset. Ik had al zo'n setje gekocht. Maar ik merk toch dat ik de grootste het vaakst gebruik. En dan kom ik toch vaak tekort. Dus ik dacht, weet je, ik neem gewoon nog even zo'n setje mee. Want ze zijn super goedkoop. En ze nemen weinig ruimte in je la. En ik vind het gewoon fijn om nog wel zo'n setje te hebben. Dus heel simpel lepels. Dan kwam ik dit tegen. En dit is een haarverfborstel. Dit is bedoeld om haarverf eenvoudig aan te brengen. Op de achterkant staat. Wordt het eenvoudig aanbrengen van haarverf of andere haarproducten. Stop het gewenste product in het flesje. Draai de dop stevig vast. Pomp voorzichtig terwijl je de borstel door je haar haalt. Dus als ik het goed begrijp. Stop je hier dus je haarverf in, dan ga je hem pompen en volgens mij komt dan de haarverf uit deze borstel, denk ik. Ja, ik zag dit liggen en ik dacht, hey, misschien is dit wel gewoon handig. Ja, ik kleur mijn haar nou eenmaal, dus ik dacht, nou, wel leuk om een keer uit te proberen. Ik had het nog nooit gezien, dus ik ga het gewoon testen en dan zie ik wel of dat het bevalt. Dan kocht ik dit boekje. Dit is het handlettering boekje. En een poosje geleden kocht ik al deel 1. En nu hadden ze dus deel 2. Dit is het boek voor gevorderden, staat erop. Dat handlettering komt gewoon helemaal in. Dus ik vind het ook hartstikke leuk om daar een beetje mee aan de gang te gaan. Je hebt gewoon een boek. Kijk, dan heb je hier bijvoorbeeld de quote. En dan kun je die quote hier oefenen. Ja, heel erg leuk. Dit is niet echt het basic boek volgens mij. Nummer 1 is echt het basic boek. En hier kun je dus al echt. Ja, hier krijg je dus echt meer van dit soort dingen. Dus volgens mij ga je in deel 1 meer echt de letters oefenen. En dan hier krijg je ook al een beetje opdrachten en zo. Ja, ik vind het echt heel erg leuk, dat handlettering. Ik ben er nog totaal niet echt in thuis. Dan moet ik heel eerlijk zijn. Ik moet er nog een beetje mee gaan oefenen en gaan leren. Maar ja, ik vind het gewoon wel heel erg leuk. En deze boekjes die zijn eigenlijk gewoon heel goedkoop. En ja, het is zo'n ding geworden dat het gewoon hartstikke leuk is. Helaas hebben ze die handlettering pennen niet bij de Action op dit moment. Ik kan ze tenminste niet vinden. Ik weet ook niet of ze nog komen. Maar misschien dat ik gewoon even een keer op AliExpress kijk. Zodat ik ook die pennen daarvoor kan gebruiken. Je hebt wel van die brushpens. Die zijn op zich ook misschien wel goed. Maar ik vind het wel heel erg leuk om hiermee aan de slag te gaan. En helemaal nu de winter eraan komt. Is het gewoon leuk om een beetje bezig te zijn met dit soort dingen. Dan alweer het laatste item. En dat is dit jurkje. Dit is een jurkje met aan de achterkant een rits. Die gewoon aan de achterkant dicht maakt. Gewoon een net zwart jurkje. Volgens mij had je hem in verschillende kleuren. Maar ik ben gewoon meer van de zwart. Ik heb hem in de maat M. Op zich zou S ook nog wel kunnen. Maar ik zit altijd met de lengte. Omdat ik wel vrij lang ben. Dus ik denk dat hij dan net een beetje te kort valt. Dus ik dacht, nou, ik ga voor 7. En ik ga voor maat M. Je hebt 3/4 mouwen. 3/4 mouwen volgens mij. En ja, ik vind het gewoon heel erg leuk om jurkjes te dragen. Ik hou daar gewoon heel erg van. En zwart jurkje extra vind ik gewoon altijd wel fijn om te hebben. Mag gewoon niet ontbreken in mijn kast. Dus dit hele leuke jurkje met rits dus. Dan waren dit alweer mijn Action aankoopjes. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Zoals ik al zei, het was niet een super grote shoplog. Maar ik vond het wel leuk om weer eventjes te delen met jullie van wat ik nou zoal had gehaald bij de Action. Mocht je op de hoogte willen blijven van mijn nieuwste video's, kun je natuurlijk gratis abonneren op mijn kanaal.
ik denk dat je bepaalde producten misschien ook wel terug gaat zien in mijn weekvlogs. Je zult gegarandeerd een keer zien dat ik dat jurkje aan heb. Vaak als ik mijn haar ga verven bijvoorbeeld, kan ik dat soms ook nog wel eens filmen. Dus dan kom je er ook gelijk achter of dat producten mij zijn bevallen. Dat handlettering, dat wil ik ook nog wel een beetje in mijn vlog gaan doen. Dus ja, mocht je ook zeker benieuwd zijn naar wat ik uiteindelijk van deze producten vind, kun je dus ook gewoon dat terugzien in mijn weekvlogs. Voor nu wil ik je heel erg bedanken voor het kijken en zie ik je heel graag weer bij een volgende video. Doeg!